Ja, bezig hè? Absorptie. Welke dus stof heb je gebruikt? Transspiritus, en wat is de eigenschap? Zeer brandbare stof. Dus brandstof, spiritus, zeer brandbaar en gif. Oké. Wat je hier hebt gedaan, heb je een neerslag. Hoe ga je die welke scheidingsmethode ga je Oké, welke ga je nu toepassen? Filtraat en wat hier achterblijft is het residu. Oké. Bij bezinken, als ik bezinken, wat krijg ik bij het bezinken? Wat komt beneden en wat komt boven staan? Het brandbasstof gaat Ja? Oké. Dus waarop berust het filtreren? Of verschil in? Waar het filtreren is. Ja? Oké.